Hey, guten Tag, hola. Dit is de Spoesmeester hier, met nog waarde een spoes. Zij laat me deze laatste week hoofdsnijden. En fijne arbeid, fijne hoofdsnijden. Op einmal komt een kleiner Johnny, der wie so wie 10 Jahre alt, kommt door een hoofdsnijdplaats neergegaan. Dan sagt der Hoofdsnijder zu mir, der kleine Jong, der heet Johnny. En dat is de grootste afschuld wat ik jemals had geleerd. Ik wil iemand wijzen wat van grote afschuld dat is. Kijk maar her, wat hij wat doen. En dan gaat de hoofdsnijder doen den Johnny. Dan wijst hij aan 2,25 centen in een hand en in de andere hand een papier en dollar. Sagt de hoofdsnijder zu den Johnny, Johnny, want was? Deze 2,25 centen oder den papier en dollar? Der Johnny, der kijkt schaftig, nimmt sich die 2,25 centen en raant eruit. Komt de hoofdsnijder tegen mij en zegt kan zijn wat van afschuld, de kleine Johnny weer. Dat heeft je al werken zul je doen. Immer wenn ik den 2,25 centen aanbied, oder een papier en dollar, dan neemt immer de 2,25 centen. Wel, mij vangt er aan te jammeren neben den Johnny. Als ik eens vorig weer met mijn loten hoorsnijden, jink ik eruit, dan zeg ik dat de kleine Johnny, komt vom stoer uit, heeft zich een fijn stokkende gekocht, heeft den door een muil, en slurft dat met den ram. Go ik naar den Johnny en zeg, hey Johnny, mijn jongen had een beetje over die. Die brengt je die door zum Sport. Waarom wil je niet mal den papier en dollar nemen en afhören met deze zaak? Oh no, sagt Johnny, den Tag, wo ich den papier en dollar nehme, dann ist das Game over. Hab einen guten Tag, meine Freunde. Nimm die 2,25 Cent.